Vermoedelijk zijn het scherven van kogelpot-aardewerk. Aardewerk wat de vorm ook heeft van een kogel, dus bolrond is. En wat veelvuldig ruwweg tussen 1000 en 1500 gebruikt werd. Die hebben we gevonden in de recente kuilen, samen met moderne aardewerk. Ja, het ligt dus niet meer op zijn plek, maar het geeft toch wel aan dat er hier ergens in de buurt bewoning is geweest uit die periode, waar die mensen deze potten kapot hebben laten vallen. Maar werkrek is net te sissen. Er is te vol in de groen omdold de laatste 200 jaar. Verder hebben we heel veel vergravingen in de grond gevonden. Die eigenlijk allemaal te relateren zijn aan die historische bebouwing van de laatste 200 jaar. En daardoor is dan ook meteen weer de grond zodanig geroerd, verstoord, dat we vermoedelijk hier niets meer aantreffen van die bebouwing waar wij naar op zoek zijn uit de middeleeuwen. Voordat de nieuwe N381 online worden kan, maar er eerst op grondplakken archeologisch onderzoek dienen worden. Hier bij Wijnterp is het eerste onderzoek. Echt belangrijke zaken had het dus net opsmieten, maar toch is amateur-archeoloog Roel van Brug net teleurgesteld. Ja, maar dan weten we dat ik. Anders zien we dat net wisten natuurlijk. Hè. Dus het is altijd leerzaam. Al vinden we niks, we leren het allemaal van. Nee, het voelt toch wat leert. Zou je dat? Ja. Op zich is dat natuurlijk spijtig. Je gaat erheen met dat als doelstelling. Maar goed, het geeft wel aan dat hier zeer intensief gewoond is. Op die manier word je dus wel weer wat wijzer van de geschiedenis. Alleen niet zo ver terug als dat de bedoeling was. Waar wit jouw de oren onderzoeken die het nog dienen worden matten voordat de auto's hier doorheen rieden, wel meer prijs van de geheimen uit het vieren verliezen.